God is goed. Amen. Ik ben ook klaar om het te geven, maar ook om te ontvangen. Amen. Amen. Halleluja. God is goed. Zuster Florin, ik was bezig met aanbidding. De Heer gaf aan mij, hou vol, hoe het ook mogen gaan, hou vol. Amen. De Heer is bezig. Amen. Al uw gebeden zijn gehoord en verhoord. Al moeten volharden. Amen. Zo spreekt de Heer. Halleluja. Ik ga u vandaag misschien niet iets nieuws meegeven. Ik ga u wel wat geven om over na te denken. Met u over de Heilige Geest praten. Weet u, want wij nemen Christus aan. We ontvangen de Heilige Geest. Maar toch op een gegeven ogenblik gaan wij onze eigen weg. En je merkt het. Maar waarom merkt iemand het ook? Omdat het woord zegt, als wij bidden, dat de Heer ons geestelijke ogen geeft. Hij geeft ons geestelijke ogen. En weet één ding, dat wanneer de Heer ons de geestelijke ogen geeft, dat wij er ook iets aan moeten doen, of mee moeten doen. Daarom wil ik u vandaag meenemen om te praten over de Heilige Geest. Wat de Heilige Geest in uw leven doet, hoort te doen en hoe verder. Amen. Ik wil met u gaan naar Efeze 1. Ik ga u een paar passages geven. Zoals het woord zegt, overpijns. Het woord bij dag en bij maand. Vader, we danken u en prijzen u. U bent almachtig, Heer. Het woord dat ik uitspreek, Heer, is het woord van u. Het woord dat u ons hebt gegeven. Heer, en dat wij onderricht mogen geven. Heer, en dat een ieder mogen ontvangen. Dat het geschreven moet worden in de hart. Heer, en ik bid u, open ons verstand om de schriften te begrijpen. En dat het mogen leven, Heer en glorie van uw naam. In Jezus' naam. Amen. Efeze 1 vers 17 is een gebed. Gebed dat Paulus deed. En dat gebed wil ik deze dag over u hebben. Het gebed is dat de Heere, dat de God van onze Heere Jezus Christus, de Vader der heerlijkheid, geven de geest van wijsheid en van openbaring om hem recht te kennen. Verlicht de ogen uw harten, zodat gij weet welke hoop zijn roeping wekt, hoe rijk de heerlijkheid is zijner erfenis bij de heiligen, en hoe overweldigend groot zijn kracht is aan ons die geloven, naar de werking van de sterkte zijner macht, die hij heeft gewrocht in Christus, door hem uit de doden op te wekken
en hem te zetten aan zijn rechterhand in de hemelse gewesten. Boven alle overheid en macht en kracht en heerschappij en alle naam die genoemd wordt, niet alleen in deze, maar ook in de toekomende eeuw. En hij heeft alles onder zijn voeten gelegd en hem als hoofd boven al wat is gegeven aan de gemeente, die zijn lichaam is, vervuld met hem die alles in allen volmaakt. Amen. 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 In Filippenzen 1, pak ik voor die tekst zo naar Filippenzen 1 vers 9. Daar staat ook een gebed. En dit bid ik, dat uw liefde nog steeds meer overvloedig mogen zijn in helder inzicht en alle fijngevoeligheid om te onderscheiden waarop het aankomt. Dan zult gij rein en onberispelijk zijn tegen de dag van Christus, vervuld van de vrucht van gerechtigheid, welke door Jezus Christus is, tot eer en prijs van God. In het boek staat het: ik bid dat u meer en meer van liefde zult overvloeien, zodat u een diep geloof en inzicht in de dingen van God zult krijgen. Ik bid dat u scherp kunt onderscheiden waar het op aankomt. Dan zult u op de dag van Christus zuiver zijn, zonder dat er iets op u aan te merken is. En zal uit heel uw doen en laten blijken dat u, dankzij Jezus Christus, Gods wil doet. Daarvoor moet God geëerd en geprezen worden. Amen. Amen. Dit wil ik u meegeven. Deze gebeden wil ik u meegeven. Dat u het gaat memoriseren wat God hier heeft gegeven aan ons. Zijn volk. Want ik zeg, ik wil met u praten over de Heilige Geest. Het woord zegt, God heeft ons de Heilige Geest gegeven. Als eerste gave heeft hij ons de Heilige Geest gegeven. Romeinen 8 vers 23. Als eerste gave. Hij heeft ons verzegeld met de Heilige Geest. Hij heeft ons verzegeld met de Heilige Geest. Als u nagaat, de Heilige Geest. Wie is de Heilige Geest? De Heilige Geest is Gods Geest. Ik heb u gezegd, ik ga u niets nieuws misschien meegeven, maar wel iets om over na te denken. God heeft ons de Heilige Geest gegeven om ons tegemoet te komen in onze zwakheid. Dus God weet dat wij zwakke momenten zullen hebben. Amen. Maar we moeten het ook erkennen dat wij zwak zijn. We moeten niet in hoogmoedigheid gaan wandelen en denken, ik kan het niet. Zoals ik hier zo sta, ik kan het niet. Maar ik prijs God dat Hij de Heilige Geest heeft gegeven, omdat ik het wel kan. Amen. En nu zegt de zwakke, ik ben sterk. Ik kan het niet. Als ik in de wereld was, dan kon ik het wel. Maar dan was ik ook helemaal plat gegaan. Dan was ik al dood. Want dan zet je zet door in eigen kracht en je kracht houdt op. Maar bij God ontvangen wij kracht, nieuwe kracht van de Heilige Geest. Amen. We moeten niet vergeten wat God ons heeft gegeven. En hoe kostbaar het is en hoort te zijn in ons leven. De Heilige Geest is geen sprookje. De Heilige Geest is niet iets om uit een boom te plukken. De Heilige Geest is ons gegeven omdat God weet, we hebben het nodig, we hebben hem nodig.
Niet alleen om te wandelen, om dingen te doen, maar om God te kennen. Om God te kennen, want de Heilige Geest openbaart ons Gods woord. En Gods woord hoort ons leven te zijn. Gods woord hoort ons pad te zijn. Onze richtlijnen. Waar wij denken te falen, God richt ons op. Amen. We zeggen vaak tegen elkaar, nee, ik doe het niet voor je. Maar durf ik dat tegen God te zeggen? Heer, ik doe het niet. En ieder is geroepen met de heilige roeping. Om God, zoals het gebed zegt, om God alle eer en prijs te geven. U bent niet hier om mij te ontmoeten, toch? U bent hier om de koning te ontmoeten. U bent hier om Jezus Christus te ontmoeten. U hebt gezongen, God is hier, u ontmoet God. Amen. Maar hoe kunnen wij God ontmoeten als wij de Heilige Geest niet gehoorzamen? Hoe kunnen wij God ontmoeten uit ons eigen vlees? We gaan het niet kunnen. We hebben de Heilige Geest nodig. Maar we moeten het echt beleiden, we moeten het herkennen. Heer, ik kan het niet. U moet u voorstellen, Jezus wordt geboren. Jezus wordt geboren. En Lucas 2 vers 4. Daar staat er, Lucas 2 vers 40 staat er. Het kind groeide op en werd krachtig en werd vervuld met wijsheid en de genade Gods was op hem. Jezus had de Heilige Geest ook nodig. Luister goed wat ik zeg. Jezus had de Heilige Geest nodig. Lucas 4 vers 1. Jezus, nu vol van de Heilige Geest, keerde terug van de Jordaan en werd door de Geest geleid door de woestijn. Jezus wandelde in de kracht van de Heilige Geest. Hoeveel te meer wij. In onze ogen, wanneer we iets doen, lijkt alles mooi en goed. Als we het uit onszelf doen. Maar ik ga je één ding vertellen, het is nog mooier als de Heilige Geest ons richtlijnen geeft. Wordt het nog mooier. Maar we moeten ons daarvoor kunnen openstellen. Heer, en zeggen, Heer, ik kan het niet. Help mij hierin. Jezus vroeg aan Petrus. Wie zeggen de mensen dat ik ben? En hij begint aan te geven wat de mensen zeggen. En Jezus vraagt, maar wie zeg jij dat ik ben? Is het omdat Petrus het wist? Hij wist het niet. Het is de Heilige Geest die hem heeft geopenbaard om te zeggen, u bent de Christus. Het was de Heilige Geest. Hij wist het niet. De Samaritaanse vrouw bij de put. Ze wist het ook niet. Want ze zei, wij weten dat de Messias gaat komen. En dat hij ons alles gaat vertellen. Maar ze wist niet dat het Christus was die daar zat. Zodat de Heilige Geest haar geopenbaard heeft. Maar ze zei, u moet een profeet zijn. Dat was geen zekerheid. Je moet een profeet zijn. En op het moment dat ze het openbaart, of dat het geopenbaard wordt door de Heilige Geest, gaat het eigenlijk draaien. Dan gaat het boekje draaien. Daar gaat ze luisteren. Want daarin schieten wij ook tekort. Luisteren naar de Heilige Geest. En omdat we daarin tekort schieten, gaan we onze eigen dingen doen. Maar de Heilige Geest wordt zo belangrijk te zijn in ons geestelijk leven. Zodat wij Gods woord, waar wij opkomen, dat wij Gods woord in alle vrijmoedigheid en in kracht kunnen uitspreken.
Johannes 4 vers 22 tot 4. Daar staat het deel met die Samaritaanse vrouw. En daar staat er, God is geest en wie hem aanbidden, moet het aanbidden in geest en in waarheid. Dit is een aparte prediking. Ik ga het hier zo laten. Op dit punt. Maar het is een heel belangrijk punt dat u moet begrijpen, wat God hier zegt. Ik ben geest en als u mij wil kennen, moet u mij aanbidden in geest en in waarheid. Heeft iemand het boek hier bij zich? Het boek? Kan het even gelezen worden wat daar staat? Welke? Johannes 4, 22 tot en met 24. Ja? U aanbidt blindelings, want u kent God niet. Wij weten wie wij aanbidden. Wij kennen God, want de redder van de wereld komt uit het Joodse volk. Tot 24. Maar er komt een tijd, en die is er nu al, dat iedereen die de Vader echt wil aanbidden, het overal kan doen, door de geest die waarheid schenkt. De Vader zoekt mensen die hem zo aanbidden. God is geest en wij kunnen hem alleen aanbidden als onze aanbidding geestelijk en oprecht is. Geestelijk en oprecht. Geestelijk en oprecht. Het is niet doen alsof. Ik wil u hier naartoe brengen. Hè? Weet u wat daar tussen die vingers zit? Ja, het is een zaadkorrel, maar het is een mosterdzaad. En het woord spreekt over een mosterdzaad. Als u ziet dat zo klein is en het moet gaan groeien, spruit het zo uit de grond. En op een gegeven ogenblik krijg je dat. En dat onderste plaatje, dat worden wij te zijn. Moeten met elkaar mee groeien. Amen. En in alles hebben wij de Heilige Geest nodig. Vanaf het moment bij de vingers dat wij het zijn, wordt de Heilige Geest nodig dat we met elkaar zo kunnen opspruiten. Maar dan is de vraag die ik u persoonlijk wil stellen: waar bent u? En dan moet u eerlijk zijn tegen uzelf. Hè? Waar bent u? Bent u na al die jaren dat u Christus hebt leren kennen nog steeds een mosterdzaadje? Of bent u daar? Of zit u hier zo verder op waar het verder uitspruit? Dat is een persoonlijke vraag. Waar zit u? Want als u nog steeds het zaadje bent, of het zaadje hebt u een probleem. U hebt een probleem. Want wanneer gaat het ontkiemen? U hebt een probleem als u nog steeds daar zo zit na al die tijd. Want wat is het? U bent hier en de rest zit hier. Dus u loopt altijd achter. U loopt altijd achter. Maar hoort dat zo te zijn? Nee. U hoort niet achter te lopen, u hoort samen op te groeien. Samen op te groeien in de geest. Amen. De Heer zegt, er is niets nieuws onder de zon. Niets nieuws. Zijn woord is ook niet iets nieuws. En hoort ook niet iets nieuws te zijn in ons leven. Want hij zegt overpeinzen bij dag en bij nacht. Dus als ik u nu vertel over de Heilige Geest, is het niets nieuws. U hoort het al te weten. U hoort het al te weten. Maar wat is uw wandel? Is uw wandel in de geest of is het in de vlees? Het zijn dingen wat ik u mee wil geven om over na te denken. Het gebed dat ik daar heb meegegeven aan u geeft aan dat u uw wandel blijft wandelen in de geest oprecht, opdat wanneer de tijd aankomt dat Christus er is,
Dat u er klaar voor bent en dat hij kan zeggen, kom mijn zoon, kom mijn dochter. Je mag bidden. In eigen kracht gaat hij zeggen, wie was je? Wie bent u? Maar in de geest gaat hij zeggen, kom mijn zoon, kom mijn dochter. We moeten ophouden om dingen uit onszelf te gaan doen om God te pleasen. Je hoeft God niet te pleasen. Je hoeft je best niet eens te doen om dat te doen, om God te pleasen. Je hoeft je best niet eens te doen. God weet precies wat hij van ons verwacht en verlangt. Daarom zegt het woord, hij weet reeds wat wij willen bidden. En als hij weet wat wij reeds zouden bidden, moet ik gaan werken om datgene aan God te kunnen geven. Hoeft niet. God heeft ons leven al uitgestippeld, alleen weten we dat niet. Of alleen beseffen wij dat niet. Want hij heeft een begin gegeven van ons leven en een eind. Maar hoe gaan wij dat doen? Gisteravond bij de mannen hebben wij elkaar bemoedigd om bezorgdheid. Het woord van God spreekt over bezorgdheid. We maken ons bezorgd om dingen. Terwijl God zegt, breng alles naar mij. Maar we zijn bezorgd. En in die bezorgdheid dat wij zo hebben, gaan wij dingen uit onszelf doen. Terwijl als we het aan de voeten leggen van de Heer, dan gaat de Heilige Geest ons leiden om het te gaan doen. De Heilige Geest is zo'n persoon om, wanneer je zo bezig bent, dat je niets anders verlangt. Weet u, soms zitten we en we willen iets doen, maar het komt er niet van. En dan zeggen wij, Satan wijk. Heb je eigenlijk erover nagedacht dat u een ziel hebt die eigenlijk wil overheersen over uw geest? Opdat uw geest de Heer niet aanbidt. Uw geest moet de Heer aanbidden. Uw geest moet het voortouw hebben om God alle eer te geven. Uw ziel, die wil het voortouw nemen. En op het moment dat wij onze ziel een voortouw geven, dan gaat ons vlees werken. Geven wij ons geest de ruimte om het te doen, dan gaat de Heilige Geest inkomen. En de Heilige Geest die spreekt tot geest. En de geest wordt tot de ziel te spreken. En de ziel die spreekt tot het lichaam. We moeten beseffen wat de Heilige Geest in ons leven doet. God heeft ons de Heilige Geest gegeven, zijn geest, om inwoning in ons te hebben. En dan lopen wij onze eigen dingen te doen, in plaats van God eer te geven. Hij heeft ons verzegeld met de Heilige Geest. En dan verzegelen wij onszelf daar over weer. Broeders en zusters, laten we wandelen in de geest. Laten we eerbied hebben aan degene die wij willen ontmoeten. U hoeft mij niet te ontmoeten, om het zo te zeggen. U hoeft mij niet te ontmoeten. Maar ontmoet God. Ontmoet de koning. Amen. Ontmoet de Heilige Geest. En dan gaat u mij ook ontmoeten. Amen. Want als ik daar ben en u bent daar, gaat u mij daar niet kunnen ontmoeten. U gaat me niet kunnen ontmoeten. Maar dat is wel mijn verlangen dat u mij ook daar komt ontmoeten en niet daar blijft. Amen. Bij het zaadje. Laten wij oprecht zijn en de Heilige Geest de ruimte geven.
Heb ik nog een vraag voor u? Bent u tevreden met wat God doet in uw leven nu? Wel, ik heb mezelf de vraag gesteld en daarom heb ik het ook geschreven om u de vraag te stellen. En ik zei tegen de Heer, ik ben niet tevreden. Ik ben echt niet tevreden. Want als ik lees wat Jezus en de discipelen hebben gedaan. Terwijl het woord zegt, Jezus zegt tegen ze van, u zult nog grotere dingen doen dan dit. Komt er een broeder of een zuster naar me toe. Broeder, bid voor me. En we bidden en genezen. Prijs de Heer, God is goed. Weet u wat zou moeten gebeuren? Dat deze broeder of zuster, die de genezing heeft ontvangen, zou naar huis rennen. En zou het gaan verkondigen. En zou al de mensen in het huis naar de plek horen te brengen. Om die genezing ook te kunnen ontvangen. Want zo ging het in de tijd. Maar we zijn tevreden met wanneer één broeder hier komt, één zuster. En het gaat goed. We moeten niet tevreden zijn. We moeten niet tevreden zijn. We moeten God bidden. Heer, gebruikt u mij. Laat mij gaan. Help mij door de Heilige Geest. Paulus zei, niet de menselijke woorden, maar de wijsheid van God de Vader. Want het is de Heilige Geest die de diepste Gods aan ons openbaart. Wie kent de Geest? Wie kent de mens? Dan de Geest die in hem woont. En wie kent God? Dan zijn Geest alleen. En dan is God zo'n gentleman om te zeggen van, maar ik wil je wel leren. Ik wil je wel onderwijzen wie ik ben. Ik ga je alles wat ik heb, zal ik je tonen. Maar je moet er naar verlangen. In Korinthe 2 vers 10 staat, want ons heeft God het geopenbaard door de Geest. Weet u, er zijn soms mensen, wanneer ze de Bijbel nemen, dan willen ze gaan lezen en voordat je denkt, dan vallen ze in een slaap. Zijn ze weg. Nee, het is zo. Sommigen zeggen dat ook eerlijk. En dan bid je het mensen. Maar je bidt niet alleen, je geeft ze ook hoe ze het kunnen overwinnen. Op het moment dat je in slaap valt, wil je het lezen uit jezelf. Dat kan je niet begrijpen. Maar bid de Heilige Geest om jou te leiden door het woord. Maar wees wel dat op het moment dat je de Heilige Geest bidt om je te leiden, kan hij je 4, 5, 6, 7. Hoeveel uren kan hij je wakker houden? Ja. Weet wel. Want als hij je gaat geven, gaat hij je geven. Maar ik ga je één ding zeggen, als hij je geeft, is het heerlijk dat hij je heeft gegeven. Want dan kan je je pad vervolgen. We moeten ons geest plaatsen, zodat de Heilige Geest kan spreken. Zodat onze ziel kan gaan luisteren. Broeders en zusters, laten wij niet meer het mosterdzaad zijn voor hen, zij die nog steeds het zaadje zijn. En wees eerlijk met uzelf, tegen uzelf. Om te zeggen, ik wil niet het zaadje meer zijn. Maar ik wil groeien. Ik wil dat het zaadje gaat ontkiemen. Ik wil ook tussen mijn broeders en zusters wandelen. Die zo groeien. Naar de samenkomst komen zondag. Moet geen druk zijn voor u. Want als het een druk is, kan ik u eerlijk zeggen,
hoeft u niet te komen. Want de Heilige Geest gaat niet met u spreken. Dan gaat u naar huis gaan en denken van u hebt ontvangen. Maar wanneer u thuis bent, valt u weer in hetzelfde. Als het een druk is om de koning te ontmoeten, weet je waarom ik dit zeg? Toen ik zo bezig was, liet de Heer me zien. Als ik bij zuster Shirley had het vorige keer ook. Als ik naar koning Willem-Alexander wil gaan, moet ik bepaalde mensen eerst vragen als ik daar mag komen. Zoveel obstakels, om het zo te zeggen. Maar als ik bij koning Jezus wil komen, is het slechts, Heer, ik wil tot u, ik kom tot u. Geen enkele obstakel, niets. Ik hoef geen brief te schrijven om aanvraag te doen. Koning Jezus, ik kom tot u. Deze woorden, en ik ben er. Ik ontmoet de koning der koningen ontmoet ik. Het zijn onze woorden en onze gewilligheid. Een oprechtheid. Ons openstellen voor de Heilige Geest, opdat wij de zinnen kunnen begrijpen. Opdat wij kunnen weten wat God voor ons is. God heeft ons geroepen met de heilige roeping. Weten wij hoe heilig we zijn? Kunnen wij zeggen wij zijn heilig? Het woord zegt het. Bent geroepen. Je bent een geroepene. Broeders en zusters, laten we volharden. Volharden in één geest en niet in verschillende geesten. Volharden in één geest. Amen. De Heilige Geest. Amen. Dat op het moment dat wij samenkomen. Weet je wat mij zo aan ligt? En dan heb ik het niet alleen over hier. Maar je hoort heel veel predikanten spreken over hetzelfde. Of leiders van de gemeentes. Gebeddiensten. Ik wil het niet zeggen. Ik wil het niet zeggen. Maar de Heilige Geest geeft van. Zeg het. Wees gewoon eerlijk tegen de mens. Opdat hun redding gegeven kan worden. Gebedsdiensten. Waarom is een gebedsdienst altijd zo moeilijk om bezocht te worden? Heeft u zich afgevraagd? Waarom is het zo moeilijk? Waarom kan ik een afspraak maken op een afspraak dat ik al heb gemaakt met de Heer om te komen naar het gebedsdienst? Heeft u gehoord wat ik heb gezegd? Hoe kan ik een afspraak maken op een afspraak dat ik met de Heer heb gemaakt om te komen om Hem te ontmoeten? Waarom is het zo moeilijk? Omdat we uit onszelf willen gaan. We laten onze ziel het voortouw nemen. Ja, maar dit is leuker. Dit is leuker. Als ik moet even die kant gaan. En dan kom ik. Wel, het even die kant op gaan. Wanneer je komt, zijn we weg. We zijn weg. Heeft u zich een keer afgevraagd? Wanneer wij samenkomen, de dienst begint om 10 uur. Wanneer wij samenkomen, Koning Jezus is hier, 10 uur. En een grote bus die staat hier voorin. We vertrekken om 10 uur. Dat zegt hij. We vertrekken om 10 uur. Grote bus staat hier. En dan ieder die hier voor 10 uur is, gaat mee in die bus. En dan kom je laat aan dansen en dan zie je een zaal leeg. Ga je afvragen, waar zijn ze? Oh, ze zijn er nog niet, ik ben de eerste. Je bent de laatste. Je bent de laatste. Je bent de laatste. Het is niet anders. Want de rest is al weg. De rest is al weg. Ik heb u gezegd, ik ga u niet iets nieuws geven hoor. Ik ga u iets geven om over na te denken. Ontmoet u mij? Nee, kom niet om mij te ontmoeten. Kom om Koning Jezus te ontmoeten. Hoe laat? 10 uur. Amen. Amen. 10 uur. Amen. En niet later. Weet u, we moeten eerlijk zijn tegen elkaar. Hè? Ik ga u niet kunnen opbouwen als ik niet eerlijk ben tegen u.
Als de Heilige Geest mij geeft om u te zeggen, en ik doe het niet, zegt het woord, het bloed kleeft aan mijn hand. Wel, ik heb het gezegd, het bloed kleeft niet aan mijn hand. Ik geef het terug aan u. U hoort er zaak mee te hebben. Niet ik. Niet de pastors. Uzelf. Dus het enige wat ik tegen u kan zeggen, kom maar naar Tina als u wilt. Maar weet wel, de rest zit daar. En u bent daar. Want u komt laat, dus u moet nog gaan opbouwen. ...2019. We gaan elk jaar over in een ander jaar. Maar hebt u uzelf afgevraagd, wat heb ik in 2018 gedaan dat niet goed was voor de Heer? Dat ik in 2019 niet meer moet doen. En de jaren daarna ook niet meer moet doen, maar het kan gaan vernieuwen. Opdat ik kan groeien. Groeien in de geest. Als ik heel 2018 laat ben gekomen, wel Heer, ik wil niet meer laat komen 2019, sorry. Broeders en zusters, dan kom ik om 9:30. Dan pak ik een bus eerder. Als ik aan het werk ga, zorg ervoor dat ik op tijd ben. Want anders krijg ik een gesprek. Maar pastor John en pastor Nina gaan nu geen gesprek voor een gesprek roepen omdat u laat komt. Koning Jezus gaat u roepen. Amen. De Heilige Geest gaat u erop wijzen. Hij gaat u wijzen van, wie ontmoet u? Voor u komt u. We moeten geen grappen maken met de Heilige Geest. Als de Geest in u werkt, gaat uw denken vernieuwd worden. Uw denken wordt vernieuwd, uw beweging wordt vernieuwd. Uw beweging wordt vernieuwd, uw spreken wordt vernieuwd. En u gaat maar door en u gaat maar door. Alles wordt vernieuwd door de Heilige Geest. Broeders en zusters, houd de Heilige Geest vast. Houd de Heilige Geest vast. Want als u loslaat, hij gaat u loslaten. Hij gaat u niet loslaten. Maar als u loslaat, mag u weten wat er gaat gebeuren. En volgens mij weet u al wat er gaat gebeuren. Ik nodig u uit om met me te staan. Ik ga het gebed wederom uitspreken, opdat u het meeneemt. Heilige Geest, geef me nog een gebed. Colossense 1. Colossense 1 vers 9. Daar staat dat gij met de rechte kennis van zijn wil vervuld moogt worden. In alle wijsheid en geestelijk inzicht. Om de Heere waardig te wandelen, hem in alles te behagen, in alle goed werk vrucht te dragen en op te wassen in de rechte kennis van God. Zo wordt gij met alle kracht bekrachtigd naar de macht zijner heerlijkheid tot alle volharding geduld. En dankt gij met blijdschap de Vader, die u toebereid heeft voor het erfdeel der heiligen in het licht. Hij heeft ons verlost uit de macht der duisternis en overgebracht
in het koninkrijk van de Zoon zijner liefde, in wie wij de verlossing hebben, de vergeving der zonden. Amen. Hij heeft ons verlost uit de macht der duisternis en overgebracht in het koninkrijk van zijn Zoon zijner liefde. Halleluja. Opdat God van onze Heer Jezus Christus, de Vader der heerlijkheid, u geven de geest van waarheid en van openbaring, om hem recht te kennen. Verlicht de ogen uw harten, zodat gij weet welke hoop zijn roeping wekt. Hoe rijk de heerlijkheid is zijn erfenis bij de heiligen, en hoe overweldigend groot zijn kracht is aan ons, die geloven naar de werking van de sterkte zijner macht, die hij heeft gewrocht in Christus, door hem uit de doden op te wekken en hem te zetten aan de rechterhand in de hemelse gewesten. Ik bid dat uw liefde nog steeds meer overvloedig mogen zijn in helder inzicht en alle fijngevoeligheid om te onderscheiden waarop het aankomt. Dan zult gij rein en onberispelijk zijn tegen de dag van Christus, vervuld van de vrucht van gerechtigheid, welke door Jezus Christus is, tot eer en prijs van God. Amen. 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 Mag ik het worship team even uitnodigen? U bent hier, u heeft het woord gehoord. Als u zegt, Heer, help mij. Ik heb al die tijd, ik heb al die tijd gewandeld in eigen kracht en eigen inzicht. Ik kom de Heer vergeving vragen. En let niet op uw broeder of uw zuster. Het is zaak van uzelf. Bid de Heer voor vergeving. Dat hij je helpt. En dat hij de weg baant. Amen. Ik heb een punt aangehaald over het laat zijn in de samenkomst. Waar u ook naartoe gaat. Als u een dienst bezoekt en u komt laat, bent u laat. Laten wij persoonlijk de Heer vergeving vragen hiervoor. En ons openstellen om het anders te gaan doen in 2009. Op het moment dat ik bezig ben de Heer te aanbidden, te loven en te prijzen, en u komt laat en u komt me storen, of u komt me groeten. Weet u wat u aan het doen bent? U bent God aan het storen. U komt tussen God en mij, om het zo te zeggen. En dat moeten wij gaan afleren. Dat wanneer wij komen tot de Vader, dat we beseffen dat we niet komen tot broeder Marino, met pastor John, broeder Blij, broeder Frank, maar dat we komen en ontmoeten God de Vader. We hebben een oude leven hebben wij afgedaan en hoorden wij af te doen. Maar misschien zegt u, ik heb nog wat van het oude leven. Leg het af. Laten wij vernieuwd ingaan. Laten we zijn zoals God wil. Dat wij worden te zijn. Laten wij niet meer zijn mosterdzaadje. Maar dat wij volgroeide christenen, volgroeide volgelingen van Christus mogen zijn. Dat als wij komen in eerbied, ontzag voor God, respect naar de Vader, een liefdevol hart, een hart van dank,
Een hart van vreugde, van blijdschap. Vader Heer, dat wij open mogen zijn voor u. Vader God Heer, dat u ons leidt door de Heilige Geest. Heer, en ik bid u Heer, vergeef ons Heer, als wij dingen in eigen kracht hebben gedaan. Vergeef ons, Abba Vader Heer, als wij uw huis, Abba Vader, uw gemeente, in eigen kracht wilden opbouwen. Heer, want u zegt Heer, te vergeefs bouwen zij. Vader Heer, laat het niet meer te vergeefs zijn, maar in de kracht van de Heilige Geest. Vader Heer, want het is uw gemeente, Heer. Het is uw huis, Abba Vader. Het zijn uw kinderen. Wij zijn uw volk, Heer. Heer, o Koning, en zo bidden wij in Jezus' naam, Heer. Heer, o Koning, dat de kracht van de Heilige Geest zichtbaar mogen zijn. Heer, o Koning, in de gemeente, Heer. Heer, o Koning, waar wij ook komen, Abba Vader. Heer, dat het zichtbaar mogen zijn. Heer, dat wij open boeken mogen zijn, Abba Vader. Heer, dat uw woord geschreven is in ons hart, Abba Vader. Heer, en dat uw woord dat geschreven in ons hart, Heer, o Koning, tot uiting mogen komen, Heer. Vader, dank u wel. Dank u wel, Heer. Dat u tot ons spreekt, Heer. En dat u ons geeft, Abba Vader, in verlichte ogen des hartes, Abba Vader. Heer, o Koning, geestelijk inzicht, Abba Vader. Heer, mijn God, Heer, wij danken u en wij bidden u, Heer. Halleluja.
Maar de Heer zegt, ik moet niet voor u bidden. Ik moet niet voor u bidden. Het is maar één ding dat moet gebeuren. Dat u die stap maakt om voor hem te komen en te zeggen, Heer, vergeef mij. Het zijn uw eigen woorden die de Heer wil horen. Het zijn uw eigen woorden. Laat het echt zijn. Laat het echt zijn wat u brengt tot de Vader. Weet u, er werden vroeger in het Oude Testament werden er offers gebracht, hè? Tot God. Er werden valse offers gebracht. Maar er werden ook goede offers gebracht. En de vraag zet ik ook weer bij u. Wat zijn de offers dat u brengt tot de Vader? Zijn het valse offers? Of zijn het echte offers die de Heer behaagt? Laten we echt zijn. Laten we geen masker meer dragen. Maar laten we echt zijn. Vader God, Heer, ik dank u wel. Heer, u alleen doorgrondt het hart. U alleen kan ons helpen. U alleen, Abba Vader. Heer, ik dank u wel en ik bid u, Papa. Heer, vergeef, Abba Vader. Help, Abba Vader. Help ons. Help ons. Heer, doorgrond mijn hart. Heer, doorgrond mijn hart. Maak het echt voor u. Heer, doorgrond mijn hart. Laat mij zijn als u. Laat mij zijn als u. Laat mij zijn als u. Halleluja. Vader, u bent die ons geroepen hebt met de heilige roep. Heer, als wij onszelf op de eerste plaats hebben geplaatst, vergeef ons. Als wij dachten, Heer, recht te doen en het niet was, vergeef ons. Als wij dingen hebben gezegd dat niet vanuit de geest waren, Heer, vergeef ons. Heer, als wij niet klaar hebben gestaan in dienst van u om de ander te helpen, Heer, vergeef ons. Heer, maar dat ik dit jaar mogen zeggen, ik ben sterk. En niet zwak, maar ik ben sterk. Heer, dat welke muur ook op wil komen dit jaar, dat mij tegen wil houden om u in kennis te leren kennen. Vader, u houdt deze muren neer, dat ik u recht mogen kennen. Vader, ik bid u, uw genade en uw vrede over uw volk rusten. En dat we mogen gaan hier, niet meer in eigen kracht, in eigen geest, maar in de kracht van de Heilige Geest. En in de zekerheid, Heer, dat waar wij ook komen, Heer, dat het uw woorden zijn die wij uitspreken door de Heilige Geest. Dank u wel, in Jezus' naam. Amen. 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 Halleluja.
Vader. Pastor Marino ook persoonlijk bedankt. Pastor Marino, bedankt voor het woord. Bedankt voor de... Bedankt voor het woord, bedankt voor uw vrijmoedigheid. En ik dank de Heer ook voor uw geestelijke groei. Amen. Het is geestelijke groei als je zo durft praten in de gemeente. Dat is ook geestelijke groei. En ik ga me haar toch luchten. Volgens mij heeft niet iedereen de oproep goed begrepen. De oproep is gedaan om te komen naar voren om je te verootmoedigen. Er zijn 2 mensen naar voren gekomen om zich te verootmoedigen. Dat betekent dat er maar 2 mensen het hebben begrepen. Maar ik ga iets zeggen vandaag. Ik ga niet de preek van Pastor Marino herhalen of toevoegen. Maar we gaan allemaal zelfs onderzoek moeten doen. Dit jaar in 2019. Onderzoek goed hoe uw geestelijke voeding, hoe u was in 2018 en hoe u nu bent. Gedurende het jaar.